in de boot aan het werk. Ja, dat is wel even matten, want als moederrazen komt en hij zit er net uit, dan krijg ik op mijn dat biesveld eens. Het begint weer te kriebelen bij Boortje Meesken. Het nieuwe wettersportseizoen is begonnen. Bij de wettersportvereniging in Kolm liggen de boten nog maar krekt in het wetter. Ja, zaterdag hebben we de boten er weer inlijnen. We hadden een ploegje van een man of 5, 6. En die litten dan de boten erin. En een heel belevenis elke keer weer. Want ja, van u is gesneden kook, maar de mensen eromheen is wel je zenuwen. En die sliepen dan s'nachts net, want die boot moet er in de kraan. Ja, zo gaat dat nou. Maar het komt wel goed. Het komt eigenlijk goed. Ja, ik doe het al wel, ik denk wel 40, 50 keer. Zolang dat de boten eruit en ingaan. Een van de verste gezichten op een jachthaven is de havenmaster, Andries Hiemstra. Voor hem begint de drukte stadig gewoon weer te komen. De zaterdagmiddag gaan we ook gewoon bellen. En die lezen hier dan bij de wetterkraan. En dan moeten ze een plekje hebben, dan weten ze net wat ze heen moeten. Die mensen komen hier misschien voor het eerst. En dan weten ze net wat ze heen moeten. En dan lees ik even uit wat ze, als ze trofvaren kennen. En het havengebouw voorbij. En dat ze daar rond gas lezen kennen. Dat er aan beide kanten stroom is. En zo wat heen. Dus, Er is de oranje jaren een protte investeerd. De wettersportvereniging had nieuwe stegers gekregen en de gemeente had verskate bregen in en om Kolm verhegen. Er worden dus meer bootjemeesken verwachten. Ekko bloot de jachthaven somtijden dreig te vinden. het is altijd een smel vetje wat ze invaren moet. En dan denken ze van, ja, kunnen we daar wel lezen of zo wat. Maar nu hebben we een hele nieuwe website maken. En ik hoop dat we daar wat meer promotie van maken kunnen. Waarom moet ze in Kolm komen? Ten eerste hebben we een gigantisch mooi winkel hebben we hier. We hebben hier alles. De Aldi, de Jumpy en alles hebben we hier. Dus wat dat betreft, dat is ook wel mooi. Vlakbij, we zitten per 100 meter, dan ben je bij de winkels. Dus wat dat onbelangrijk, dan lukt dat ik wel weer vanzelf. Het is ik bekrijg wat waarheid wordt. Hè? Maar we hopen wel dat we weer een beetje vol komen te lezen. Nou ja, er moet ook wat geld in het laatje komen. Er moet wat geld in het laatje komen. Maar we hebben wel een goede vereniging. Dus we hadden 150 lichtplaatsen in de haven. Die betaal je natuurlijk ook al hier. Hè?